De beste winkel van Karel en Jantine Numan in Kalm is begonnen aan een totale leegverkoop. Het pand waar ze inzetten het bijna een jaar te koop staan, maar nu is het verkocht. Dan valt er wel op een gegeven moment wel een beetje last van die ouders. Ja, eigenlijk een volgende fase in je leven eerst. Het is eigenlijk een wolzaaf van, we willen wat rustiger rondgaan. Ja, heel veel mensen vieren eigenlijk zijn eigen zaak, is hartstikke leuk. Maar ze volledig achter staan. En zo'n winkel is toch 54 uur in een week in je stiepen. En dan is er jongens nog wel eens even wat regelen maakt. Dus best gauw 60 uur best bezig. En net ik al in een week, maar mijn paard en mijn vrouw hetzelfde. Dus eigenlijk is mijn twaan haast jouw baan. En ja, je wordt op een gegeven moment wat ouder en dan zeg je toch van, goh, we willen toch wel wat rustiger omgaan. High five. Goed, zo. Goed hoor. Dus gaat nu... Dan ga ik aan boord, mij graag op het water wijzen en ja, dan haast even wat meer vrije tijd. En dan kun je ze echt eens zeggen van manjes van, nou, om 1 uur maar die winkel weer hier, we moeten weer abuseren. Maar nu kun je dan eens een keer zeggen van, goh, het is mooi waar. We blijven nog even lezen een dag. En dat is eigenlijk zo'n beetje de bedoeling. Na 24 jaar komt er een einde aan dierenspeciaalzaak Numan. Maar voor het zover is, moet er nog heel wat gebeuren. Na de bouwvakken privé gedeelte opleveren leeg. In november moeten we de winkel leeg opleveren. Dus ja, er zit nog een beuker voorraad in. Stellingen moeten nog verkocht worden. Interieur, dan geeft ze maar terug. Dus daar nemen we nog mooi rustig gewoon de tijd voor. Kist alles wel overhoop en snel doen. Maar dan geeft die hek boven de schoenen erin. En dat willen we eigenlijk ook net. Het stel weet nog net precies wat ze doen gaan, dat alles achter de rug is. Maar er is één ding wat ze wel graag willen. Eerst eens een keer vakantie. Het is eigenlijk ja, de oude aan de trein hier met de corona. Wij gaan meestal rond februari op vakantie. In het zomerseizoen ja, dan hebben we topdrukte. Omdat ik mijn boord verhuurd zitten. Dat gaat gewoon deze zomer ook nog gewoon terug. En de hengelspot natuurlijk, ja, die mag toen in de zomermaand helje. Dus ja, eigenlijk is de laatste jaar een beetje erbij bij inscherpen. Omdat ja, rond februari zien we toch steeds in corona. En als vakantie haast, ja, dan wordt het eigenlijk richting de warmte. En ja, dat koel op dat moment net.